Investeren in kunst is investeren in democratie. Als democratie onder druk komt, sneuvelt de vrije kunst als eerste. Kunst vangt in klanken en beelden wat we met woorden moeilijk kunnen vatten. Een wandelend bos vervangt 10 groene beleidsnota's. Cultuur omvat alles wat ons tot mensen maakt. Van taal tot omgangsvormen, van tradities tot eetgewoonten. Cultuur helpt ons elkaar beter te leren kennen en begrijpen. Het zijn kunstenaars die onze wereld verbeelden. Beeldende kunstenaars, muzici, theatermakers, dansers, schrijvers. Het cultuurbeleid bereikt nog niet alle kunstenaars. Daar wil de Partij van de Arbeid aan werken. Talrijke musea, erfgoedinstellingen, kerken en archieven, staten en stinsen in Friesland zorgen voor de Frieske collectie. Voor de ondersteuning van het erfgoed bestaan allerlei kleine subsidies, instellingen en instituten, veelal provinciaal gefinancierd. Deze ondersteuning moet wel blijven bestaan, maar kan beter georganiseerd worden. Cultuur moet in de volle breedte meer slagkracht krijgen, zodat ons erfgoed ook de liefde krijgt van de volgende generaties. Het onderwijs kan daar een rol spelen. De PvdA streeft naar een breed educatief cultuurprogramma waarin leerlingen kennis kunnen maken met bijvoorbeeld Frieske sporten, boeken, musea, kunst en monumenten. De Friese taal is onderdeel van ons Frieske mierskip. De taal helpt ons elkaar te begrijpen, verbindt ons en is ons visitekaartje. Je leert de taal door deze te spreken. We willen daarom geen taalpolitie, maar taalplezier. We steunen initiatieven die het Friese taalgebruik stimuleren. Sterk aan mensen en organisaties die culturele projecten willen organiseren. We willen deze initiatiefnemers ondersteunen door een onafhankelijk Fries Cultuurfonds in te richten voor incidentele kunst- en cultuurprojecten. Hier kunnen ook andere overheden, bedrijfsleven en particulieren aan bijdragen. Het beleid dat de provincie structureel bijdraagt aan producerende instellingen en festivals wil de PvdA voortzetten. De combinatie van een goede structurele basis en ruimte voor incidentele enthousiaste initiatieven staan garant voor een rijk cultureel aanbod in Friesland. Dit is U's Ideaal voor Friesland.